Hallo iedereen, ik ben Anke. Ik ben Femke. En ik ben Imke, samen zijn we Sisters Only. En wij zijn hier vandaag op de Singstervoor te gast bij Noah's Kids Hit. Tot straks. Dag. Hey, hallo lieve Kids Hit kijkers en welkom bij alweer een gloednieuwe aflevering van jouw favoriet muziekprogramma van op de Singstervoor. Vandaag kom je alles te weten over de zusjes van Sisters Only. En uiteraard heb ik naar goede gewoonte ook weer een hele hoop videoclips voor jullie klaarstaan. Beginnen doen we vandaag met de nieuwe van Bandits, hier is Voorbij. Hey girls van Sisters Only, welkom bij Kids Hits. Fijn dat jullie er opnieuw bij zijn. We zijn hier op de Singstervoor en het leek me wel leuk om hier in de vrije tijd wat rond te lopen. Hè? Ja, inderdaad. Dat is altijd tof om hier zo'n beetje de sfeer op te snuiven en genieten van de mensen en van het zonneke en de attracties. En doen jullie eigenlijk liefst de snelle attracties of eerder het reuzenrad? Oh, ik hou wel van de kick in de snelle attracties, maar natuurlijk ook het eten is altijd lekker meegenomen. Hè? Wat eten jullie het liefst hier op de Singstervoor? Goh, zo aardbeien gehuld in chocolade. Wel melkchocolade, dat is heel belangrijk. Dat is echt ja, top, hè. Dat is echt een toppertje. Ja. En Janke? Ja, ik ben ook fan van de aardbeien, maar natuurlijk ook van de gewone klassieke smoutenbal. Dat kan er ook altijd. En Imke? Ik denk dat wij allemaal dezelfde mening delen. Dat is allemaal super lekker. En wie is van jullie de grootste wildebras? Goh. We kunnen er alle drie wel wat van, denk ik. Maar wat attracties betreft, ik heb wel hoogtevrees. Dus dan zijn zij wel een beetje meer de durvers. Zeg, ik heb voor jullie een aantal opdrachten klaarstaan. Houden jullie van wedstrijdjes onderling? Ja, absoluut, absoluut. Ja. Competitief ingesteld? Goh, dat is met plezier. Hè. We gaan zo vechten. Nee, zo zijn we niet. Wel, bij de eerste opdracht gaan we jullie gooitechniek eens analyseren. Wie denk je dat gaat winnen bij deze test? Imke, sowieso. Dat is niet onze sterkste kant. Maar misschien, wie weet. Oké, terwijl ik de meisjes hier meeneem naar de eerste opdracht, kunnen jullie ondertussen kijken naar Geronimo met Denk, Denk, Denk. Anke, Imke en Femke, we zijn hier bij de eerste proef bij Jungle Party. Wie omt er eerst drie bananen in het netje gooit, die is de winnaar van deze eerste proef. Dus jij zou moeten winnen, hè? Ja, dat moet lukken. Dat was de pronostiek. Ja, we zien wel al die druk op mijn schouders nu. Oké, here we go. Girls, are you ready? Yes. Go! De eerste is binnen. Is het moeilijk? Ik begin het te kunnen, ik begin erin te komen. Ja, je begint te bewegen. Ja! Wow, we have a winner! Woehoe! Alsjeblieft, Imke. Met een krans. Ja. Zeg, voor de volgende opdracht, hè, want het eerste punt is nu binnen. Wie van jullie is een dierenvriend? Oh. Alle drie, ja. Hebben jullie huisdieren? Ja, we hebben een hondje en twee konijnen. En vissen. Vissen ook. Vier vissen. Oh, heb die ook een naam? Ja, eigenlijk maar eentje. Eentje heet Fransje of Joe voor de vrienden, maar de anderen hebben zo geen namen. Oké, dierenvrienden is heel leuk, want onze volgende opdracht dat is bij de paardenrace. Let's go! Girls, we staan hier bij de paardenrace voor jullie opdracht 2. Zo dadelijk moeten jullie proberen zo vaak mogelijk dat balletje in die punten te gooien om ter eerst het paard naar de overkant te laten rijden. Wie gaat deze proef winnen? Oh, dat kan ik echt moeilijk zeggen. Dat is echt moeilijk hoor, dus ik weet het niet. Ja, dat wordt spannend. Ja? Wie wil je dat wint? Oh, ik wil natuurlijk dat ik win. Maar voordat we eraan gaan beginnen, eerst nog een paar vraagjes voor jou. Want voor u is de Singstervoor wel heel bijzonder, hè? Ja, inderdaad. Want exact 3 jaar en 362 dagen geleden is hier de videoclip van het liedje Vive la Fête opgenomen. Waarmee ik heb deelgenomen aan Junior Eurosong. Dat was dus in 2010. En dat was net de dag dat alle examens gedaan waren. En het was supermooi weer. En we hebben hier echt een hele leuke dag gehad.
hebben van alle attracties mogen doen, helemaal voor niets, gewoon voor plezier te maken en tegelijk met dingen bezig zijn die we graag doen. Dus dat was voor mij echt wel heel speciaal. En elke keer denk ik daar terug aan als ik hier kom. Je houdt het wel heel goed bij, want je weet nog exact hoeveel dagen dat geleden is. Ja, van 2010 weet ik nog heel veel data uit mijn hoofd. En jullie hebben nog heel erg leuk nieuws, hè, want een nieuwe single is uit. Vertel eens. Ja, inderdaad. Onze nieuwe single, Life Should Be Fun, is uit. En er is ook al een videoclip, die staat ook op YouTube. En, ja. Die gaan wij eens bekijken. Ja, okay. En waarover gaat het nummer? Goh, de titel zegt het eigenlijk een beetje zelf. Hè. Het leven moet een feest zijn voor iedereen. En ja, soms kun je zo van die dagen hebben dat je echt zo... Ah, ik voel me goed vandaag. En zo zou eigenlijk elke dag moeten zijn. En daar ga ik het eigenlijk over. Wat vinden jullie heel fun om te doen? Oh, natuurlijk, optreden met z'n drieën is altijd super tof. En dansen en zingen, maar ook bijvoorbeeld gewoon fun maken, zoals hier op de Zinkse Vloer. En doen jullie heel veel dingen samen met je drietjes? Ja, toch wel hoor. Allee, nu is het een beetje minder geworden omdat Anke, zij studeert in Antwerpen, dus ze is heel vaak hier. En als wij dan op school zitten, dan zien we haar minder vaak. Maar in het weekend, dat doen we al eens dingen samen. Hè. Een tijdje geleden zijn we voor de allereerste keer samen uit geweest. Oh. Met drie, dat was wel heel fijn. En wat is naast muziek, zingen en dansen nog een hobby van jullie? Goh, ruzie maken heel hard. Nee, ja, dat is niet waar. Goh ja, daarnaast spelen wij ook nog heel graag toneel en zijn wij graag bezig met voordrachten en zo. Maar ja, dat ligt natuurlijk wel een beetje in dezelfde lijn. Hè. En jij? Ja, ik denk dat het ook is eigenlijk. Ik doe ook voordracht en wij doen dat eigenlijk allemaal. Dus wij spelen ook piano, maar dat heeft dan ook weer met muziek te maken. Een hele muzikale familie. Ja, het ligt allemaal, ja, zoals Anke al zei, het is allemaal een beetje, het hoort bij elkaar. Dus we doen van alles, dit, dat, van alles wat. Hè. En wat staat er de komende weken nog allemaal op de agenda? Een drukke zomer? Ja, ja, het gaat kei plezant worden. We hopen dat het heel fijn weer gaat worden. En dan, ja, we komen langs bij Anne. Ons verjaardagsfeest. Verjaardagsfeest, inderdaad. Ja. En dan nog optredens aan de kust en in het binnenland en overal een beetje verspreid. Ook op Kid Rock in Wetteren. Het gaat echt kei plezant worden. Gaan jullie ook op vakantie? Gaan wij op vakantie? Dat weet ik eigenlijk nog niet. Waarschijnlijk wel naar de zee. Als we daar zouden moeten optreden, dat wij daar ook een weekje zullen blijven. Ja. Maar ik denk dat wij niet op vakantie gaan. Jawel. Op vakantie. Ja. Ja. We hebben dat net beslist. We gaan op vakantie. Oké. De meisjes weten wat ze moeten doen. En terwijl zij er hier aan gaan beginnen, kunnen wij ondertussen kijken naar hun nieuwste single, Life Should Be Fun. Dat was een mooie race gereden. Je hebt proef 2 gewonnen. Je krijgt een armbandje. Yes, oké. Okay. En terwijl wij de volgende proef gaan opzoeken, kunnen jullie ondertussen kijken naar Ralph. Meisjes, we zijn hier bij Big Ben aangekomen. De volgende opdracht is muntjes steken. Hebben jullie dat ooit al gedaan? Ja, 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 we zijn daar al zeer getraind in hoor. Ja. Oké, okay, dus dan lijkt de volgende opdracht niet zo heel moeilijk, maar je moet om ter snelst 10 muntjes laten vallen. Dus het is al 1-1, dus Femke, het is alles op alles zitten. Are you ready? Ik ben er helemaal klaar voor. Oké, okay, hier gaan we. Veel succes, meisjes. Imke, jij gaat ook nog naar school, hè? Ja, absoluut. Hoe waren de examens geweest? Goh, ze zijn nog maar net gedaan. En ik krijg volgende week pas mijn rapport. Dus we zullen dat dan zien, denk ik. En wat denk je? Nee, ik heb er wel een goed gevoel bij, hoor. Ja, ja. Ben je een goede student? Ik denk wel dat ik dat mag zeggen van mezelf. Allee, ik studeer ook graag gewoon. Dus dat maakt het wel gemakkelijker, denk ik. Je zit in het vijfde. Weet je al wat je gaat verder studeren? Oh, dat is moeilijk te zeggen. Eigenlijk is een grote droom van mij om te gaan studeren aan het conservatorium. Maar dat is met ingangsexamens en zo, dus dat is nog spannend of ik daardoor zou geraken.
En anders zou ik misschien toch verder gaan studeren in de talenrichting aan de universiteit of zo. Frans, Engels, ik weet niet. Het is nog moeilijk. Je hebt nog eventjes. Ja. En hoe zit het hier met het spel? Ja, het is, er valt weinig eigenlijk. Ja, dan zal ik eens bij je zus gaan kijken. Ja. En Anke, hoe is het hier? Ja, het gaat wel een beetje. Er zijn er al een stuk of 5 gevallen, dus ik moet toch wel... Oeh! Ja! Dus ik moet toch wel een beetje verder doen, ja. Oh, er gebeurt hier van alles. Er gebeurt hier van alles, ja. Laat maar doen. Zeg, en, je studeert eigenlijk ook nog, hè? Ja. De examens zijn nog vol een bak bezig voor jou. Ja, ik heb jammer genoeg volgende week nog een examen. Echt heel stom, zo helemaal op het einde van juni. Maar ja, het moet, hè. In welk vak? Synchrone grammatica. Het grootste baalvak van heel de richting. Een moeilijk vak? Ja, dat gaat zo over de structuur van de taal. En ja, het is heel ingewikkeld. En welk vak doe je wel heel erg graag? Goh ja, ik studeer Nederlands en theaterwetenschappen en mijn lievelingsvakken zijn bijna allemaal mijn theatervakken, want ja, dat is keiplezant. Alleen Nederlands ook wel zo, maar ja, vooral theatergeschiedenis of theaterwetenschap zelf, ja, dat is keiplezant. Okay. Ik ga nog eens eventjes bij je zus kijken. Ja, oké. Doe nog maar rustig verder. En hoe is het hier, Femke? Ja, ik heb er een heel goed gevoel bij. Ik denk dat het echt supergoed aan het lukken is, want ik heb er nog een stuk of 3 nodig, denk ik. Dus je bent er wel goed in. Ja, ik voel het. Ja, vallen. Oh, bijna. Bijna. Zeg, en hoe waren jouw examens geweest? Ik krijg ook, net zoals Imke, volgende week mijn rapport, maar ik denk wel dat het wel zou vangen. Ja. Ja. Je hebt er een goed oog op. Ja, ik denk het wel. En wat wil je eigenlijk naast zangeres worden later? Goh, ik weet eigenlijk nog niet wat dat allemaal gaat geven, ook met de dingen en zo. Maar ik zou wel graag leerkracht worden van wiskunde in de eerste graad. Want ik wil eigenlijk een beetje aantonen dat wiskunde ook wel super leuk kan zijn. Want ik vind wiskunde vind ik wel tof. En er zijn er velen die dat eigenlijk niet tof vinden. Dus daarom wil ik je aantonen dat dat toch tof kan zijn. Toch tof? Ja. Ja, voilà. Dat was een heel erg leuk idee. Oh. Ja! Ik heb denk ik wel meer dan 10 jetons. Voilà. Heel goed gedaan. Oh, en kijk, er zit ook een knuffeltje bij. Oh. Meisjes, jullie hebben evenveel keer gewonnen. Dus we zullen nog 1 opdracht uitvoeren om de ultieme winnaar bekend te maken. Goed? Oké, let's go. Ladies, jullie laatste opdracht. Jullie zeiden daar straks al dat jullie smoutenbollen lusten. Wel, deze smoutenbollen van Delforge. Jullie zouden er 2 moeten opeten om ter snelst. En je hand opsteken wie eerst alles heeft binnengewerkt. 3, 2, 1, go! Het is een nek-aan-nek race. Wie slikt hem eerst door? Imke? Ja. Proficiat! Goed gedaan. Was hem ook lekker? Ja, heel lekker. Slokdarmverbranding. Wel, proficiat, jij bent Kidsits Singapore winnares van deze week. Applausje. Zeg, als onze boys en girls nog wat informatie over jullie willen vinden, waar kunnen ze dan terecht? Op www.sistersonly.be of op onze, op onze Facebookpagina van Sisters Only. Oké, wel, ik vond het heel erg leuk. Geniet nog van jullie zomervakantie. En terwijl ik hier afscheid neem van de meisjes, kunnen jullie ondertussen kijken naar de hotties van Fifth Avenue. De tijd vliegt als je je amuseert en dat is bij deze nogmaals bewezen, want Kids Hits vanuit de Singapore zit er jammer genoeg op. Volgende week verwen ik jullie opnieuw met een hele hoop videoclips en nieuwe muzikale gasten, dus zeker kijken. Check op mijn website noaniel.com voor de laatste nieuwtjes. Tot volgende keer. Bye.